Hoi, het is je boy QC en we zijn er weer. En het is weer tijd voor een Fortnite Challenge samen met mijn broer. Want als het goed is, ben jij uit op je revenge, weet. Sowieso moet ik mijn revenge even pakken. Zo, ik heb gewoon 10 jaar, kom voor die onderbrokken, weet je. Ja, Vee, je zei het, je wilt weer je revenge. En ik bedoel, daar heb je alle recht op. En we hebben ook al een keuze gemaakt, want voor de mensen thuis. Wij gaan dus een challenge doen waarbij de verliezer de zuurste snoep voor minstens 60 seconden in zijn mond moet houden. Zo, 60 seconden, dat was de afspraak niet. Je verzint elke keer wat bij, mooi verhaal. Ben je nu al bang? Juist, ik heb nu al een zure smaak in mijn mond, kan je nagaan. Kan je nu al een zure smaak hebben? Bro, ik zweer het, alsof ik gewoon die zure snoep al in mijn mond heb. Nee bro, dat is zeg maar die hondenbrokken die nog ergens achter in je kiezen zitten. Nou, dat zou nog best kunnen, ja. Dus durf je het aan, ja of nee? Ja, sowieso. Oké, daar gaan we. Oké, Vee, omdat jij de verliezer was vorige keer, mag jij nu een locatie uitzoeken. Waar gaan we naartoe? Hier gelijk naar beneden. Hier naar Bro. Waarom kom je hem zo laat? Ik kan niet laat. Ik zeg gelijk hier naar beneden, gelijk bam, eruit. Oké, waar ga je landen? Ik ga hier landen. Ik heb weer een kutwapen, jongen. Als ik één wapen niet mag, dan is het dit wapen wel. Er vliegen twee mensen hier. Gelijk een pot drinken. Shotgun kogels, maar geen shotgun wou ik zeggen. Maar ik heb een shotgun. Ik ben al ready voor war. Ja, oh dief. Klootzak. Ja, I know. Diep mijn hakken hier toch. Ja, maar bro, ik kan ook gewoon even ingang pakken. Oh, hoor jij die nou? Nee. Je lul. Jij was dat gewoon smeerlap. Echt voor me, twee man. Nee, bro, ik zweer het, dat ik. Bro, ik heb voor jou geschoten. Hey, jij daar, krijg je daar ook zo'n droge keel? Nadat je een keel hebt gemaakt, dan heb ik voor jou de juiste oplossing. In ieder geval Erp. Voor mensen die het concept van Erp niet kennen, dit is een waterfles. En ik heb zelf een zwarte stalen fles, maar er zijn veel meer flessen. En hier zit dus water in, niks anders. Maar je proeft wel een smaak. En dat komt dus door deze geurpot die je omhoog moet trekken. En het komt er dus op neer dat 80% van jouw smaak wordt bepaald door je geur. Dus je kan gewoon lekker water drinken, 0 calorieën, maar je proeft wel een smaakje. En er zijn veel verschillende smaken, want zoals je ziet heb ik hier de Flavor 5. En zoals je ziet krijg je 5 verschillende smaken. En van deze 5 smaken moet ik wel zeggen dat winterappel mijn persoonlijke favoriet is. Maar dat is natuurlijk voor iedereen verschillend. Daar zijn genoeg opties voor. Kijk, smaken verschillen natuurlijk. En zoals je ziet heb je hartstikke veel pots van cola pots, zoals chocolade, sinaasappel, witte persik, cassis, noem maar op. Mango, passievrucht, citroen en zo gaat dat maar door en gaat dat maar door. Zoals ik zei, er zijn genoeg smaken en natuurlijk voor ieder wat wils. Mocht je nou ook een voorkeur hebben qua flessen en denk je bij jezelf, ja, zo'n zwarte stalen fles is niet echt mijn ding. Zoals je ziet zijn er genoeg flessen. En niet alleen de stalen flessen, je hebt ook de classic flessen in allerlei verschillende kleuren. Dus ja, voor de mensen thuis, check even de link in de beschrijving en stel jouw favoriete pakket samen. En dan gaan wij nu weer verder met de video. Ja! Die handen. Achter me ook beschoten. Ik heb iedereen voor je. Achter me. Ja, ik kom jou helpen. Dan ga ik even alles reloaden. Hey, ik heb je gewoon gesaved net, man. Ja. en ook een kill gekaapt. Nee, man. Hoezo ben je zo ondankbaar? Maar de volgende is hier, Vee. Ik pak hem wel voor je. Nee, laat maar. Nee! Ja. Zou je meenemen? Ja, bro. Ik ga hem laten rebooten. Oh. Hey. Wil je zeggen dat dit geen kapings waren? Nee, dat was absoluut geen kaping dit. Maat, jij bent helemaal gek. Je bent helemaal kapot geschoten, jij. Oh, ik ben niet eens geraakt! Ik ben amper geraakt! Echt, jongen, Stalingrad jij, jongen. Wil je geen grappler? Nee, grappler, man. Oh, jij gaat zoveel spijt krijgen. Je geeft mij dingen. Ja, wat ben je dan? Geef mij kogeltjes. Hier. Nee, ik heb die nodig. Oh jawel, ik heb wel nodig. Wat voor kogels? Ik heb zelf geen kogels, bro. SMG, bro, waarom ben je gierig voor je broertje? Ik heb geen kogel, oh ja, hier. Zie je? Hier. Weet je waar ik al die kogels heb gebruikt? Maar die mensen die het van mij hebben gekaapt, jongen. Stelen van mensen, ja. Nee, bro. Jij hebt... Bro, rot op. Jij hebt echt... Bro, hoe jij hebt gekills doet is niet normaal. Oh, Vee, kom eens hier. Oh. Hey, ik kom beschoten, bro. Vanaf waar? Ja, vanaf binnen, vanaf het huis. Zo, die kijkt al wat schieten. Zo, hij schiet helemaal door het hek heen. Waar ben jij? Maar waar schiet die? Ongeveer op E108 of zo ongeveer. Zie je? Zo! Hij schiet erbij.
Hoe kan het daar? Hij schiet ook door die hek heen. Ik heb een vliegje geraakt. Waar zit hij? Hij zit op het dak, maar zijn met z'n tweeën. Ja. Pas op. Ja. Er zit daar eentje. Eentje nou? Lekker. Eentje nog? Lekker. Maar ik ben wel vies geraakt. Waar zit die andere? Daarboven. Wel, zijn we? Laat me je gezicht zien. Ga je naar hem toe? Nee, ik ben wacht op jou. Hier, Q. Ik heb hem gespot. Wow. Hij is bij mij hier, hij is hier. Ja, hier. Ik heb hem gepakt gedamaged. Dat is hij niet, hoor. Jawel. Deze is wel dood, deze had ik al down. Maar die ene zit achter hier. Het huis. Ja, hij zit hier. Hij komt bij mij toe. Hij is gerift. Wil je hem pakken of? Nee, ik wil even dit pakken. Wil jij kan beter jij gebruiken. Zo. Ik wou net zeggen. Hij heeft gewoon zijn mattie alleen gelaten. Maar waar komt hij dan? Voor hem ergens. Ik cover je. Zo, ik had zijn mattie wel gesnijpen. Wow, hij heeft die kaart niet opgepakt, toch? Ja, ik denk het wel, bro. Want hij ging er naartoe en gooi je gelijk die, weet dat? Ja, dan heeft hij zijn mattie gepakt. Maar waar gaat hij naartoe, is de vraag. Bro. Dan gaat hij naar een ander. Oh, jongen. Oh, hey, kom eens hier. Bekijk dit. Ja, klootzak. Je vader zit hier. Fijn, hij is van je vader weg. Als het zo blijft staan qua kills, is er op zich niet heel veel aan de hand. Nou, jij mag zeggen, jij staat voor, hè? Hoeveel kills sta je voor eigenlijk? 1 kill. We moeten wel een aardig stukje racen. Ik heb wel echt heel weinig mini-kogels, man. Hier gebeurt er ook altijd wel wat, hè? Ja. Oh, hey, er zijn mensen hier, snipers. Zo. Oh, yo. Pas op. Zo, maat. Van twee kanten. PVV. Waar ben jij? Hier. Naar binnen? Ja, kom een stukje terug. Kan ons pushen. PV, kom naar binnen. Nu aanvallen. Nee, ik heb verdedigingsmechanisme gegooid. Zo, ik ga even een paar paddenstoeltjes even. Oké, even kijken, want ze weten wel waar wij zijn, maar wij niet of we hun zijn. Ze moeten ook deze kant op komen, V. Ja, ze moeten naar boven hier, kom. Hier. Waarschijnlijk gaan ze vanaf hier komen. V, kom even naar boven. Ik ben er. We oppassen in onze rug. Kunnen jullie die gebouw hier op? Een hele goeie. Maar waar zijn ze dan? Ja, onder ons. Loop hier bij mij. Waar dan? Onder mij. Er komen nog meer mensen, V. Wordt van alle kanten geraakt, V. Pas op daar. Ah, 2 man hier op mij. 3 man op mij. Maar deze. Ja, wij staan allemaal in die bomen, man. We moesten al veel langer weg, man, V. Ja, man. Jij was gierig voor die kill, hè? Nee, niet gierig voor die kill. Niet mij de schuld geven. Jawel, maat. Ik zei al van, kom weg hier, man. Ik zag al van, joh, jij zit onder mij. Jij wou ze killen. Ja, ik zit daar vast. Ze zitten omcirkeld bij mij. Wat moet ik dan doen? Ja, maar ik zag al van alle kanten mensen komen. Ja, maar ik heb geen call gehoord. Je was zelf gierig aan het looten. Ik was niet eens aan het looten, man. Van wat moet ik looten? Ja, niet looten, maar gewoon op het lurken. Je was op ze aan het lurken. Nee, ik was op niemand aan het lurken, bro. Ik was aan het overleven. Hoe geef je mij de schuld ineens? Yo. Yo. Ik ben Lusso, hè? Bro, waar naartoe? Naar Grisie. Oh, bro, jij bent zo'n smeerlap. Bro, ik kom daar super laat aan, jongen. Echt dat je in je reet geschoten mag worden, jongen. Nee, nou waarom zo dan? Zo, maar. Jij bent aan het looten, hè? Ja. Mag lijden dat niemand in de stadje is geland, jongen. Nou, dat is te weten. Oké, ik heb een shotgun. Een grote pot. Oh, er is iemand hier. Ja, rot op. Waar is die? Hier. Hij is bijna dood. Kom je helpen? Nee! Nee, bro. Hier. Nog een keer beschoten. Achter ons. Nee, joh. Ongelooflijk, bro. Hij heeft een schatkaart hier.
Die schat, ja, ik moet het even checken, man. Oh. Bro, irriterend, jongen, jij. Waarom ben ik nou irriterend? Oh, man. Nee, we doen dit toch samen? Ja. Ik ga wel bijna dood, man. Stadkaart is hier, man. Hier, bro. Oh, dit is wel een blessing, man. Oh, hey! Hey, maat. Ik was geschoten, van waar? Ja, op zo'n hoerenbord. Zo, wat een gek, zeg! Zo, je hebt mij helemaal kapot gemaakt bijna. Ik zie het, man. Blijf safe. Er is een medikit. Minis, hoor. Hij komt met kleding aan, Minis hier, minis. Ik heb ook een bolletje, we kunnen weg als moet. Schat, kijk pakken. We zijn wel volop gesloten. Wil je het even bemoeien? We kunnen even die ding pakken en dan gaan we... Schatkaart? Hou de schatkaart vast, ja? Ja. Ik ga zo'n bolletje, zo'n paniekbol gooien. Oh, kijk, een grote pot voor je. Kan je dan die shotgun ook nog pakken? Nee. Nee. Dit is het, bro. Waar is je gouden scar? Heb ik hier? Je dacht dat ik hem genakt had, hè? We lagen er 2. Oh, ja, nee, maar ik wou je sowieso teruggeven, man. Maar er lagen er 2 op. Oh, ik dacht dat ik je genakt had, man. Ja, gaan we die kant op, man? Ja, gevecht daar rechts. Bro, wat is dit? Rot op, man! Waar zijn ze dan? Ja, ik weet niet, bro. Ik was zomaar aan het sprokkelen hier met een... Oh, ze zitten daar. Ik zie ze. Zo! Maar, man gaat het grappelen wel lekker, maar... Dit? Oh, dit? Wat is dit? 45 cracked. Hier zit hij. Moet ik hem voor je halen? Nee, wacht. Ik ga met je mee. Ja, we gaan weer alleen, hè? Zie je, dan gaan we weer dood. Ja. Nee, maat. Dan ga ik dood. Daar zit dus. Hé, hey bro, je zegt niks. Je zag hem toch allemaal schieten? Ik heb hem. Oh, maat. Ik mag niks doen hier. Jawel, bro. Ik heb nog 0 kills, bro. Ja, lach maar. Hoe klopt dat zo zielig toen je dat zei? Het is ook gewoon zielig, bro. Nee, hier, man. Kan ik knop. Ik heb een tjoek tjoek gevonden. Wat zei je? Tjoek tjoek? Tjoek. Oh, maat. Ik kan echt voor jou, jongen. Wil je deze gebruiken? Oh, die rift. Ja. Gaan we gebruiken? Ja, toch? Ja, we kunnen naar die loot crate gaan. Goed. Ik heb wel het gevoel dat mensen hier nog zijn. Dat denk ik ook, ja. Hier liggen allemaal kisten ook, ook hier. Oh. Ja, de kist, man. De eer aan jou, vee. Klootzak, jongen. Echt een hondenlooi, jij, jongen. Echt. Kom terug. Ik maak toch maar een grapje? Grapjes. Oh ja. Kanonne, bro. Dit is niet mooi, jongen. Ah, hij is lekker, man. Kijk, hier is het licht genoeg mee. Wacht. Wat gebeurt er? Ze schoten rechts. Laat hem voor mij! Nee! Bro, ik help jou! We doen dit toch als teamwork! Gaat hij echt ervoor oplopen, jij? Bro, dit is toch teamwork! Recht voor ons loopt hij. Oh. Hit? Hit? Dit? Oh! Kijk! Maar hij is in een andere battle. Raak nog een keer, Crack. Waarom raak ik hem nog niet? Nee, ik doe het wel voor je. Wacht even. Achter ons! Oké, mooi. Rotering leiden!
Ja, Herbers. Oh. Links voor me, links voor me. Ja, lekker. Oh. Oh, je had me echt genakt, hè, met die 8 hier. Ja, dat vind ik die mooi, hoor. Oké, okay, Vee, ja. Dat zijn bij de laatste 10 players. Luister, ik weet het goed gemaakt. Als we in top 3 belanden, vervalt de punt goed. Is goed, bro. Dus dan maak je nog steeds kans. Hierzo ben ik ook weer, hè. Ja, of jij moet straks in één keer dingen hebben. Dat je nog meer kills als mij maakt. Dat gaat natuurlijk ook. Vee, ik heb hem. Lekker! Nee, echt een leien, jongen. Nog iemand in mijn boot, Hit. Ik heb hem voor je. Hij schiet op mij. Ik heb hem voor je, Vee, die Eden. Nee, je hebt hem niet. Oh, naar boven. Kom, ja. Kom, zoek dekking. Daar heb ik het over, voor die bovenste. Oké. Ja, die gaan we even niet... Bro, die hebben high ground, man. Pas op. Laat ze op mij focussen. Probeer weg te komen, goed? Ik kan straks met een grappler naar je toe komen. Ben je weg? Ik hit hem wel vies. Maar die sniper is op mij gericht. Ben je weg? Ja, ben weg. Zie, ik dek jou, man. Ik ben weg. Maar ik ga er zeker toe. Hey, hier ligt een rift. Wil je daar naartoe? Wacht. Laten we eerst rustig hier wachten. Hey, nee, weg niet. Pas op. Dit is dat hij een sniper heeft, maar dan had ik zijn vader weggeblazen, man. En ze moeten hier naartoe komen, toch? Ja, ze moeten hier naartoe komen, ja. Maar Vee, je hebt ook lekker 2 kills. Lekker 2 kills, zegt hij dan. Ik had er 4 kunnen hebben of zo, ja. Hé, ik heb goed nieuws en slecht nieuws. Goede nieuws is? Ik heb hier een leven voor je. Was dat goede nieuws? Dan heb ik nog meer goed nieuws voor je. Ik ben eigenlijk alleen maar goed nieuws. Volgens mij zitten we sowieso in de top 3. Lekker, man. Waar zitten ze dan? Links van me. Ik ben gehit. We zitten boven, hè? Pas op. We gaan raket schieten. We hebben raket nu, maar echt smeerlappen. We hebben ruzie met iemand anders ook volgens mij. Weet je wat kut is? Ik kan ook nu niet beelden en zo, man. Heb jij een grappler? Nee. Daarom had je een grappler moeten nemen, man. Hier ze. Ja, boven de berg. Oh, ze schiet op mij. Kijk wat die cirkel kan doen, bro. Oh, zit er wel goed. Ja, man. We moeten naar ons toe. Hé, hey, iemand loopt hier? Iemand loopt voor mij, Vee? We worden van alle kanten beschoten, man. Hier, waar jij nu loopt, daar loopt iemand. Hij loopt daar, daar. Pas op. Ja. Dat is draf, ik heb hem draf, P. Lekker, man. Hoe kan je dekking zoeken, P? Boven je. Ah, man, fuck off! Ah, jammer, man. Thanks voor de late call, man. Nee, hij kwam daar aangevlogen met zo'n ding. Oh, ga ik nog van die smerige muziek gebruiken. Ik had net die sniper gepakt. Ik denk, nu ga ik ze snipen, man. Hij wil ook nog eens mijn AdSense opfokken. Maar Vee, goed nieuws. Top 3. Dat betekent, je kan nog winnen, wel. Oké, EV. Yo. Je hebt natuurlijk net een puntje terugverdiend vanwege de top 3. Maar laten we het nog spannender maken. Laten we dit de allerbeslissende potje maken. Ja, is goed. Ja, toch? Ja, ik snap dat je dat goed vindt. Dat snap ik, man. Oh, man. Daar zitten ze. Ik pak echt niet zo'n klote wapen, weet je. Oh, man. Oké, dit komt goed uit. Waar zag je ze? Je gaat er gelijk naartoe. Ja. Man, heeft niet eens wapens. Je staat daar bovenop. Ja. Raket, jij. Ja, maar. Huh? Je raakt hem wel. Ik heb hem wel geraakt, maar ja, maar voor mij. Ik heb hem. Ja, wat wou je nou doen, Vee? Jongen. Wat wou je nou doen? Waarom zeg je jongen? Waarom ben je niet trots op mijn kill? Ik ben trots op die kill. Dank je wel, dank je wel. Hij loopt hier. Voor mij. Waar ben jij? Oh, je hebt hem gewoon. Ja. Misschien loot shit. Bro, echt slechtste loot ever, man. Echt de slechtste loot ever. Jij bent al helemaal daar. Maar ik ben aan het looten, maat. In jouw deze stad was jouw keuze. Ja, dat zeg ik niet, maar... Nou, dat zeg ik wel. Maakt niet uit welke stad ik kies. Elke keer kaap ik toch mijn kills weg. Bro, die andere heb jij niet eens 1 keer geraakt van net. Moet jij maar de voorspond. Hoe kan ik iets kapen als jij niet even geraakt, man, gek? Ik moet een assault rifle. Oh, hier, een beetje. Ik moet een goede assault rifle hebben.
Oh, ik heb een grote pot. En Vee, het staat gelijk in kills. Je weet wat dat betekent, hè? Dat... Allebei de lul zijn straks. Ja, als we nu allebei evenveel kills hebben, dan zijn we allebei de lul. Ik heb een lama hier. Vijanden. Waar? Hier. Ja, maar ik ben helemaal weg. Ga ik wel alleen pakken. Maar kom eraan. Achter me. Ik heb hem. Oh, achter me zit hij ook. Achter me. Ik heb hem. Nee. Bro, ik heb je geholpen, man. Nee, dat kan niet, bro. Wat een teamspel, man. Wat is dat nou, bro? Ik help jou toch? Hier, we hebben lekker samen... Gezamenlijk hebben wij 4 kills. Ja. Wat is er nou, mee? Nou, ik ga geen kalm meer geven, man. Donder maar op. Bro, ik kom je toch helpen? Nee. Je komt me stelen. Helpen stelen, ja. Nee, man. Misschien had hij jou geschoten. Nou, maar zeker niet zo. Ik zie hem toch. Ik kom met shot hem op zijn gezicht af. Ik raak hem 2 keer. Jij komt weer die laatste pak overschreven. Nee, man. Ik heb hem veel geëerd. Ga je nou zelf op pad? Ik moet mensen hebben. Bro, kom nou. Ik kom weer af, mee. Ik wacht nog op jou, hè, dat jij er bent. Ja, bro, je was al lang aan het rennen, man. Nee, op een gegeven moment stopte ik. Tering! Ja, sorry. Ik zag het al. Bro, die lama heeft nog ballonnen voor je achtergelaten. Hey, wat doe je nou? Hoe doe ik die ballon uit? Bro. Ja, control, maar niet allemaal tegelijk, anders ben je fucked up. Hey, kom nou terug. Ik word beschoten. Hij gaat mijn ballon kapot schieten. Ik ben hier. Ze zijn daar. Waar haak je die blom weg? Oh man, dat kan niet meer. Ik was degene die op jou schoot, hè? Ja, meen je dat nou? Je wou mijn ballonnen kapot schieten? Nee, ik schoot gewoon in de lucht. Ik weet niet eens of ik dat kan. Recht voor je. Wow, dit is... Schiet maar dood, mee. Jongens, heel maar te veel geluid gemaakt. Hier, heb jij nog plaats voor een pikpot? Nee. Want ik kan ja. Hey, dan nemen we deze. Kom. Even kijken waar de mensen zijn, want op de cirkel. Dat is sowieso van Tomato Temple af. Maar waar de fuck is iedereen? Nee, mooi. Ja, ik ging een beetje gewoon verkennen, maar hier zijn wel mensen geweest. Hey, ik voel een beetje dat je 4 gaan rennen bent. Ik ren naar jou toe. Ik denk dat de eindstrijd straks gaat zijn in Lazy, man. Maar Vee, we kijken positief. Hij staat maar 2 kills voor. 3 kills. Ja, als jij 2 kills maakt, dan staan we toch gelijk? Ja, op zo'n manier. Dat hoor ik. Dat ben je dan. Ik weet niet waar iedereen is. Dit bij Pleasant Park. Ja, zullen ze daar zijn? Ik zie wel vliegtuig in de lucht, bro. Vliegtuig boven ons. Ja, in principe vind ik sterven op dit moment ook niet heel erg, hoor. Nee, jij niet, nee. Daar veel gesloten. Nee, pas op hier. Oh, loopt er iemand hier op straat? Bro, schiet hem toch volop, man. Wat is dit? Pas op. Nee! Waarom ben je zo gierig? Mij dood, man. Waarom was je gelijk zo gierig, mee? Bro, ik klopt geen reet van, man. Ja! Ja! Nee, eerlijk, je was te gierig. Ja, misschien een beetje. Ah, wel ja, Vee. Ja, wat ben ik hier zuur van, zeg. Ja, dat snap ik.
Dat snap ik. Dat heeft een zuur nasmaakje. Heel zuur nasmaakje. Ja, man. Ja, Fee, ik zou zeggen, ik ga de desbetreffende snoepie eventjes bestellen. De meest zure snoep op de wereld. Ik denk, ik geef er even die tips. Oh, bro, ik ga wel rilling over de rug, man. We gaan jou weer zien bij de volgende shot. Ja, ik vind die leuk, hoor. Echt, hoor. Ik vind die helemaal geweldig. Ik zie je nu al hier staan met die zure snoep hier wel. Oh bro, mijn kaken doen al pijn nu. Hè. Ik weet niet hoe ik je dat uit kan leggen, maar ik krijg gewoon die klem erop al, weet je wel. Toch? Die kaak gaat op slot. Kut challenge ook altijd. Ja bro, we zijn samen eens geworden over dit. Jawel, dat sowieso, weet je. Maar nooit is de geluk aan mijn zijde, weet je. Altijd bij jou, weet je. Nou jongens. Ik pomp op die guy, en jij pff, één keer dood. Soms moet je tactisch spelen. Maar jongens, ik zie jullie bij het volgende shot. En dan sta ik hier met onze welbekende fenomenaal en een zuur snoepje. Waarom kijk je me gelijk weer zo aan? Ja, omdat ik weer de lul ben. Je bent niet de lul, je hebt gewoon een challenge verloren. Ja. Niet leuk, hè? Nee, niet per se. Maar ik ben wel blij dat ik hem, zeg maar... Gewonnen heb. Ja, dat ik hem gewonnen heb, dat ik het niet hoef te doen. Vorige keer waren het 100 boekjes. En vandaag hebben we een toxic waste. En ze beweren dus op internet dat dit een van de meest zure snoepjes zijn op de wereld. En die mag jij vandaag... Ja, niet lekker, man. Maar jij gaat ook niet zo goed opsturen, hè? Nee, man. Dat vind je echt verschrikkelijk, hè? Verschrikkelijk, man. Ja. Oh, zit gewoon ergens een stukje zuur in. Ja. Ben ik eraf. De afspraak is minuutje. Minuut? Minuut, ja. Was dat de afspraak? Ja. Ik ben helemaal vergeten, man. Ja, tuurlijk ben je dat vergeten. Ja, tuurlijk. Minuutje binnenhouden. Ben je twee snoepies? Twee snoepies. Appel. Ja, ben je klaar? Ik ben klaar, ja. Wacht even. 3, 2, 1. Ga maar. Waarom kijk je zo zuur? Bro, ik ben gruwelijk op alle. Bro, wat? Bro. Ja, je bent... Kijk, je bent... Doe maar een spiegel maar uit, je hebt nog 10 seconden, maar... Oh, kijk, je als Bert van Bert in Uri, man. Ah, oh, maat. Spies, man, man. Ja? Ja, echt. Nou, je bent wel gered. Ja, dat wel. Toen moet je voelen. Teringleien. Dat vind ik mooi, hè? Dat vind ik mooi. Terwijl of dat je zo... Zo bro, het ontploft hier, bro. Ja? Die klieren snappen er niks van, bro. Moet ik even na te smakken? Ja, ik moet eraf. Ja? Ja. Oh, lijkt het alsof je ecstasy hebt gebruikt, maar. Die man gaat bijna kaak schaatsen. Oh, maat, ja, bijna. Oh, ja. Nou, Vee, je hebt de challenge overleefd nadat je hem hebt verloren. Ja. En voor de mensen thuis, ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden. Als dat zo is, vergeet dan niet te liken en te subscriben. Laat ook in de comments weten wat we de volgende keer zouden moeten doen. En misschien ook een andere challenge. Behalve de meeste kills of minste kills. Ja, de meeste kill kapen. Ja. Maar jij doet alsof ik alles kaap. Zo, bro, je hebt de helft gekaapt, man, van mij, bro. Nee, maat. Kap verder gewoon, weet je. Dus ja, hey, jij bedankt. Jij bedankt. Jullie nogmaals bedankt. Ik hou van jullie later. Skuda. Skuda!